My bro, waar toe? Die was hij mij wil vatten. Kom net, zei man. Voor wat loopt ze met een stok in jouw hand en ze gaan niks maken met een stok als ze ons gaan hoppie? Lang makan zo goed zei. Het is net zo bang man, ik zei jong. Oh, is daar een plek waar je mogen gebeuren? Ja, die plek die. Wat kan ze met hier? Wat maken ze met Ik wil wijs maken van die plek. Of we bang te wees, zei samen mij. Samen jou hier. Het lijkt of zij kan iets maken. Zou op basis wat ik kan maken zijn. Ons kan ons maar gebleed bij huis met bom en game gespeeld bij huis met Ik wil wijs hoe lijkt het jungle met bro. Jij lijkt het wel niet van daar wil dit game spelen. Oh, je hebt een snaakse gevoel op die plek met bom. Kom maar bro, mijn wapen is bang. Oh, als je aan die plek is beetlak met bro, het spook hier met bro. Het is aan mij. Oh, je is zeker hoor, die ja. Ja, maar ik was bij je gelopen. Fuck is hier? En nou? Oh, ik heb nog iets gehoord in het bos, ja. Mijn bro, die peren nooit te wat. Oh, iets is er in mijn bro, ik voel het klaar. Nou, het is soms bang, jong. Dus kijk voor elke dingetje. Kan misschien een voelke geweest op een kat. Zo bang wees, jong. Kom. Net een snaakse gevoel met bro, iemand er gewoon dood doen. Wie zei? Hey! Wie zei? Zei? Waarom zei je ha? Zij, wat is dan, zij? Ja, zij, kom, zij! Kom, zij! Kom. Zij! Kom, zei. Zij, ik heb karate gedaan, zij! Zij, kom met zij! Kom met zij! Kom met zij! Ah! Hoe kan mij dat weer gebrand zijn? Wie is die? Ik hoop dat ze van lastige donderdag dat weer goeiemorgen en goeiemiddag video's wil sturen weer niet. Kijk eens die. Oh jee. Ik wil wie is die? Hallo? Wat? Wie is jij? Wat zit je? Ja, ik don't know. Oké. Zij gaan dood binnen 7 dagen. 7 dagen? Ja, 7 dagen.
Zo gevallen met de maandag Doe dood. die maandag en zal het zien wat bezig is daar. Jouw zien we daar begint nou. Zie we daar? Precies studeren hier toe. Hoe ga ik precies weten? Mijn voedseltijd is achter. Vergeet Ere, zien we daar van vandaag af. Als de vakantiedag wat aankomt, tel de vakantiedag ook bij. Het hangt af wat de vakantiedag is. Ja, ze Mandela-dag. Dan hier, hoe stel jij dag hier? Allemaal Grenade-dag af. Ja man, ik hoe zien we daar kom maak ik ook vrij. Ik ben niet nog geklommen door ons is vergaan niet. So ja, my bro, ik kan my tani gaan maar nou aan na toe trek, my bro. Mijn auntie daar geboeid bij bro. Was het uitgetrokken. Kom man. Hij was ook een meisje. Meisje, ik denk sy het rotte gehad. Ja, rotte is buitenkant, meisje is binnenkant. Nou wat is 'n rot in die huis ingaan? Word hy 'n meis? En wat is 'n meis uit die huis uitkom? Word hy 'n rot? Ik kan nog nooit een meis buiten gezien nie. Hij is wat ik probeer sê. Presies my bro, van dis 'n rot my bro. Ja, iemand praat nog eens die waarheid mee bro. Hij is diep. Ouwens, heb me help. Ik heb een video ontvangen. En toen leid mijn phone. Toen zit die persoon op je phone. Dat, die gaan dood en zien we daar. My bro, as jy iets soos 'n video wat jy kan doodmaak my bro. Ja, is die. Wat praat sy? Ouwens in die maak het wat je onderbreid. En met die video laatst week gekijk. En vanochtend word hij man dood wakker. Hoe word jy doodwakker? Ouwens, Want die levendig van die gaan slaap, zo'n Tommy. Wil sy van my sê sy kan dood bed toe gaan en lewendig opstaan. Ze kan niet dood bed toe gaan nie. Dat is mos nog dom. Maar sy kan naar bed toe gaan en nie dood is. En dood is en nie in die bed is. Als hij as in die bed. Hij zou de dood wakker worden in de eerste plek. Damn, hy's hierby. Vat man. Kan ze moet niet helpen. Dat moet niet. Go, ouwens, nee man, help me niet man. Oh, je gaat jou helpen, bro. Alsjeblieft mijn bro, ik ben nodig help. Wanneer het hy ding nou gesê wanneer gaan sy dood? Hij denkt er gezegd op je phone, hoe zien we daar dood mijn bro? As hy dag kom, net kom ons toe by jou om jou safe te hou. Als ja, ons had er niks met jou gebeuren. Jo, dank je ouwens. Jo, rustig rijden, niet meer zijn dat ouwens. Dank je Vera. Wanneer was die man was gezien, dat gaat me helpen. Als je recht. Ik is recht voor die ding. Hoe kom je in die bosse gegaan, zei demon? Praat, zei demon! Aku bemond te praat, zei! Oh, fuck! Ga weg, jou demon! Oh, Satan, trek onder het bloed! Wat een bloed, ha? Video gestuurd, zei demon. Hoekom gaat je niet uit die mensen gegaan uit die? Van ik wil niet. Fight Satan! Fight Satan! Schrik Satan! Fight Satan! Jouw veilige jas! Jouw veilige vang! Straf hem! Straf hem! Straf je met de naam! Laat goed zien. Ja, kom los! Je maakt ook fouten, ik beloof dat ze donders. Het zijn bliksemman geprobeerd om het hem doodmaakt zijn. En dan is bang. Dan is hij bang. Dit is een missie wat hij me doodmaakt. Dit is kak. Ik moet die kak stukken op mijn kop zijn.
Dem kan så bange for ting. Ako ni Bo. Og så vidt det var glæden med Bo. Jeg må ikke noget sur, papa. Kan gerne elskes med Bo. Altså, det kan ikke gå ind. Ako med Bo. Ako med Bo. Med Bo. Med Bo. Så blind med Bo, mand. Ako. Så er det man over i. Lucy!